Er is de hele tijd meer verlet van huiswerkbegeleiding, nevens studiecoach Henny Nuwold. Het tekwad on leraren en het soort werk dat de leraren te dwan hebben, zorgt ervoor dat er net altijd genoeg omtinken jong wordt on hoe te leert en plant worden mat. Zitten de band eenmaal in het voortgezet onderwijs, merk ik wel dat er een prote band binnen die vast rennen, omdat ze het nooit leert hoe moet ik plannen. Dus met die band ben ik echt, waar is notie aan? We hebben een prote praktijkvoorbeelden, vaak loopt het al moeilijk. Het mooiste is dat het al preventief inzet wordt op scholen. Maar ja, dan komen we weer bij het voortgezet onderwijs. De docenten willen heel graag, maar er is al weinig tijd. Net alle band of studenten hebben huiswerkbegeleiding nodig. Maar voor degenen die het wel nodig hebben, binnen er verschillende factoren die het daaruit blijken docht. Of er wordt te volle van hun vregen in hun omgeving, dus de omstandigheden, dus er wordt een oervraagd. Ze het nooit aanleert op de basisscholen of er is geen tijd voor, zoals ik eerder zei, op het voortgezet. En sommigen hebben dat duwtje in de rug nodig. Dus er zijn meerdere factoren en meerdere kenmerken bij BAN of hun omgeving. Waarom huiswerkbegeleiding, studiebegeleiding, studiecoaching, wat ik toch nodig is. Net elke nien had de luxe positie om haar een BAN huiswerkbegeleiding te jan. Ze wordt een schooldiploma makkelijker te helpen voor de ene leerling als voor de oren. En dat is soms het scheven van wat op bredere zin in onze maatschappij zit. Ja, de kapitaalkrachtigen hebben meer mogelijkheden, absoluut. En ik denk dat dat bloot ik een signaal naar de overheid van jongens, dit moeten wij voorkomen. Bloot investeren in uw onderwijs. Een van de methodes die het Henny Nuwold broekt bij BAN van 0 tot 15 jaar is het wereldspel. En zie is heel lovend hoe dit speeltje. Het mooie van het wereldspel is, wij hoe net te praten. Het is geen glazen bol dat ik even hup barbetruc wat tevoorschijn toveren. Maar toch het onderzoek dat al 100 jaar aan de gang is met dit spel, kunnen we toch wel signalen oppikken.